Dames en heren, welkom. Welkom allemaal. Welkom in Achlem, welkom in deze prachtige kerk. Fijn dat u er allemaal bent. Het is exact 12 uur, want we horen de klokken luiden. En toen ik weer vanmorgen aan kwam rijden, rook ik het vers gemaaide gras. Achlem weet ons allen een zeer welkom gevoel te geven. En wij willen het dorp daar heel hartelijk voor danken. 4 jaar geleden is Achmea hier op de conventie van Achlem het gesprek met de samenleving gestart over de toekomst van Nederland. De afgelopen 3 jaar is binnen de campagne Volgens Nederland doorgepraat over thema's die ons allemaal heel nauw aan het hart liggen. Het gaat over werk, over gezondheidszorg en over de zekerheid van onze pensioenen. Velen van u hebben meegepraat in een huiskamer online op volgensnederland.nl of hier op de conventie 4 jaar geleden. Al die gesprekken hadden hetzelfde onderliggende thema, solidariteit. Wat hebben we voor elkaar over? En daar gaat het ook weer over vandaag. Hoe solidair is Nederland? We gaan straks met Willem van Duin, Peter van Um en Gustav Bessens antwoorden zoeken op die vraag. Eerst een korte film waarin andere bekende doeners en denkers reageren op de vraag: hoe solidair is Nederland? Hoe solidair is Nederland? En dat vraag je aan een Belg. Daar moet ik even over nadenken. Ja. Ik denk dat Nederland een heel solidair land is. Dat zie je het best aan als er een of andere ramp gebeurd is en er wordt geld opgehaald. Er wordt altijd 3 keer zoveel opgehaald als in België. Ik ben bang dat Nederland niet meer zo solidair is als dat we ooit zijn geweest en dat we ons voorhouden te zijn. Wij hebben de onderzoek de indruk dat de solidariteit in Nederland terugloopt. Dat mensen minder gauw bereid zijn om te betalen voor een ander. Daar eigenlijk iets voor terug willen hebben. Ik zie om mij heen dat er gewoon allerlei nieuwe verbanden ontstaan waarin mensen zeggen van samen doen we dingen die voor mij van belang zijn. Als je kijkt naar de veranderingen die we op dit moment zien, dan zie je wel dat in de verzorgingsstaat dat je kunt zeggen, de goedgeefsheid minder wordt. Omdat het zo ontzettend kostbaar is geworden. Een groot deel van ons nationale inkomen gaat in de verzorgingsstaat zitten. Wat je merkt is dat de anonieme solidariteit, zoals ook de verzorgingsstaat dat heeft voorgeschreven, dat die verdwijnt. Mensen willen solidair zijn met mensen die het gunnen. Nu is het opeens hip en happening om te gaan lopen delen met iedereen, met mensen die je niet kent. Want dan kun je je buurt leren kennen. Nou, wat je ziet is dat in Nederland steeds minder buren echt contact hebben. We hebben in Nederland toch ook situaties dat er ineens na 2 jaar iemand ontdekken die 2 jaar dood in een stoel heeft gezeten of 2 jaar dood in bed heeft gelegen. En dat komt dan in één keer aan de orde omdat er een automatische incasso niet meer te incasseren is. Ik denk dat we in Nederland zelf nog heel erg veel afwachten. En vaak vinden dat solidariteit een soort van de rol van de overheid is. Die moet zorgen dat er zorg voor elkaar ontstaat. En ik vind dat de zorg voor elkaar in eigen land nog heel veel beter kan. Er zijn toch ook heel veel initiatieven die ook hoop geven. En wat voor mij de kern daarin is dat als je het gewoon bij mensen zelf laat, dat het beste te organiseren is. Op het moment dat er een of andere bestuurder mee gaat kijken, dan gaat het geld kosten en komt het niet van de grond. Ik ben bijvoorbeeld lid van een modelbouwclub voor vliegtuigen. Mensen zijn snel geneigd in de club om even te zeggen, joh, ik heb hier nog wel 2 schroeven voor je. Of wat krijg je van me? Nee joh, niks. En dat zijn van die hele kleine dingen. Je kan elkaar aanspreken als je iets fout doet. Je zegt, joh, dat moet je even niet meer doen, want dat is niet goed voor de veiligheid of wat dan ook. En 's avonds geef je elkaar op de clubavond even een biertje. En dan denk ik wel eens, dat zou eigenlijk in heel Nederland zo moeten. Zo zou de samenleving moeten zijn. Even wat vragen, even elkaar helpen en ach, dat kost eigenlijk niks. Dan gaan we nu naar de volgende spreker en ik voel me zeer vereerd dat ik hem ook mag aankondigen. Peter van Um was van 2008 tot 2012 commandant der strijdkrachten en daarmee de hoogste militair in ons land. Als zoon van de bakker klom hij op in de loop van zijn carrière tot de hoogste rang van het Nederlandse leger. Een positie op het raakvlak tussen militaire en politieke wereld. Tijdens de nationale herdenking op de Dam in 2013 raakte hij heel Nederland en mij ook met zijn persoonlijke verhaal en zijn sterke visie. In zijn speech riep Van op tot meer wij in plaats van hij
en zij. En dat is een oproep die anno 2015 nog steeds heel actueel is. Dames en heren, generaal buitendienst Peter van Um. Goedemiddag, dames en heren. Ik heb de bril erbij nodig. Sinds de conventie van Achlem bij het 200-jarig bestaan is Achmea zowel on- als offline het gesprek met Nederland blijven voeren over thema's als werk, zorg en pensioen. Online op haar platform volgens Nederland en offline door heel Nederland. Nu het online platform stopt, wil Achmea één ding in ieder geval in stand houden. Het onderzoeken van solidariteit in Nederland. En dat willen ze blijven doen met sprekers en huiskamergasten door heel Nederland. Op zoek naar het antwoord op vragen als: hoe komt het gemeenschapszin tot stand? Hoe kan het behouden blijven? En hoe kunnen wij ons daarvoor inzetten? Wat zijn de bedreigingen van Nederland? En waar liggen juist de kansen? Tja, dames en heren. En dan wordt mij, met deze achtergrond die Achmea in zijn hoofd heeft, gevraagd om vandaag hier te spreken. Nu heb ik mijn hele leven lang al, althans sinds ik serieus in het leven sta, mij altijd de vraag gesteld: why me? Waarom moet ik dat doen? Wat is mijn toegevoegde waarde? En kan ik die wel leveren? In ieder geval heb ik niet de pretentie te weten hoe volgens Nederland gedacht wordt en hoe de Nederlanders denken. Maar toch, als ik met behulp van mijn rugzak met kennis en ervaring het zoeken naar solidariteit en gemeenschapszin maar een klein beetje in de goede richting kan krijgen, is dat dan niet het proberen waard? Daarbij besef ik me maar al te goed dat Nederland geen eiland op zich is. Wij staan als zogenaamd klein land stevig in onze omgeving, maar worden ook voortdurend door die omgeving beïnvloed. Wij behoren bijvoorbeeld tot de grootste exportlanden. Maar de wereld om ons heen is wel in beweging. We zien verschuivende geopolitieke en economische machtsverhoudingen. We gaan van een bipolaire wereld naar een multipolaire wereld, waarbij de onzekerheid groeit. En zo lijkt onzekerheid ook de enige constante is. Een aantal vaste waarden, zoals grenzen, recht en onrecht, lijkt daaronder te lijden. Wij worden allen op de proef gesteld door onder meer de verdergaande digitalisering, migratiedruk, criminaliteit en terrorisme, maar ook weer een opkomende trend van machtspolitiek. Ziektes houden zich al helemaal niet aan grenzen. Internationale solidariteit staat ook onder druk door de concurrentie om natuurlijke hulpbronnen, klimaatverandering en de groei van de wereldbevolking. Daar waar we elkaar juist harder nodig hebben om samen de goede weg vooruit te vinden, lijkt het of er nog velen zijn die het motto, en ik vond nog wel gepast hier in de kerk, ieder voor zich en God voor ons allen, nog steeds bezigen. Welke God dan? En wat wordt met zijn naam allemaal wel niet gerechtvaardigd? Niet dat ik hier met u enkel alleen maar somber de wereld in wil kijken. Maar ik kan alleen een verhaal over Nederland houden als we ons blijven beseffen dat onze geschiedenis altijd in de context van onze omgeving is geschreven. En dat zal in de toekomst niet veranderen. Laat ik dan beginnen met naar die geschiedenis te kijken. Als een mens niet weet waar hij of zij vandaan komt, de eigen geschiedenis en omgeving niet kent, dan wordt het moeilijker om besluiten te nemen en te functioneren binnen één samenleving. Dat geldt niet alleen voor een individu, dat geldt ook voor een heel volk. Het is dan wel heel toepasselijk om te constateren dat in 1811 hier de eerste coöperatieve waarborgmaatschappij Achlem werd opgericht. Zoals door Willem is gezegd, Friese boeren verzekerden zich gezamenlijk tegen brand en schade van hun bezittingen. Ze stonden borg voor elkaar. Dat was een overduidelijke solidariteitsgedachte en je mag het zeker gemeenschapszin noemen. Maar was dit uitsluitend uit altruïsme? Nee, ik denk het niet. Men wist zo ook zakelijke risico's samen af te dekken. En hebben wij Nederlanders door de tijd heen
dat niet veel vaker gedaan? Een mengeling van drijfveren. Wij noemden onszelf ook wel koopman en dominee. Wij wilden handelen. Niet alleen handel drijven, maar ook iets doen. Initiatief nemen, kansen grijpen. Maar wel met de moraliteit gecombineerd. Dat is de spreekwoordelijke dominee. Ik ben zo vrij om voor de geschiedkundige juistheid daar wel de militair aan toe te voegen. Het liefst dreven wij handel met onderhandelingen. Maar als het nodig was, stond de Nederlander ook zijn of haar mannetje. Waarbij helaas de moraliteit en internationale solidariteit zeker niet altijd op de voorgrond heeft gestaan. Maar laat ik dingen uit het verleden niet of veroordelen met de hedendaagse maat. Zelfs onze nationale held Michiel Adriaanszoon de Ruiter ontkomt daar helaas niet aan als we recent een nieuwe film over hem uitbrengen en dan met de maat van vandaag hem nog een keer iets wordt afgemeten. Sinds 1811 is er veel gebeurd in de wereld. Er zijn zoveel kansen geweest om te leren van de geschiedenis. Toch is mijn conclusie dat de mens wel leert, maar de mensheid als geheel erg slecht leert. Er zullen ongetwijfeld meerdere constanten uit de geschiedenis zijn te halen. Ik zou er nu eentje voor het voetlicht willen brengen. En vergeeft u mij dit voorbeeld, ik ben tenslotte militair gevormd. De geschiedenis staat bol van oorlogen en conflicten. Alle met dramatische en gruwelijke gevolgen voor de betrokken mensen. Hele volken werden erdoor geraakt. Bevolkingsgroepen werden uitgesloten. Louter om wie ze waren. Aan iedere oorlog kwam een einde. En dat werd dan vaak vrede genoemd. De vrede werd zelfs veelal vastgelegd en opgelegd door degene die had gezegevierd. Daarbij moest het duidelijk zijn wie de winnaar en wie de verliezer was. Die verliezer moest dan ook echt verliezen. Los van het normale effect op een volk van het verliezen van een conflict, werd het nog eens een keer goed ingewreven. Barbertje moest hangen. De schuld moest worden geïnd. Recht of onrecht was ondergeschikt aan het recht van de sterkste. Juist hiermee is veelvuldig in de geschiedenis de kiem gelegd voor een volgend conflict, een volgende oorlog. En in het oogspringend voorbeeld is wel het verdrag van Versailles na de Eerste Wereldoorlog. De mensheid is slecht in vergeven. En verwart dit maar al te vaak met vergeten. Mijn betoog is zeker niet dat wij dingen moeten vergeten. Juist als wij willen voorkomen dat wij dezelfde fouten maken als onze voorgangers, als onze voorouders, moeten wij niet vergeten en blijven leren. Openstaan voor onze fouten en de fouten van anderen. Zoals u begrepen zult hebben, heb ik ernstige twijfels bij dit vermogen van de mensheid. Je hoeft nooit, je moet nooit vergeten. Maar vergeven, dat is echt iets anders. Vergeven is naar mijn mening veel moeilijker. Vergeven begint misschien wel met verzoening na een conflict. Maar ja, wat verstaan wij daaronder? Verzoening is vrede herstellen, goed maken, vriendschap. Ik ben realist genoeg om te beseffen dat niet alles met een mantel van verzoening bedekt hoeft te worden. Er mag en moet ook recht gesproken worden. Er zijn schendingen die wij als internationale en nationale gemeenschap niet tolereren. Daar hebben we ook instituties voor. Maar als wij in vrede verder samen willen leven, tja, wat leren wij de mensheid maar niet? Vrede zonder verzoening is als een Judaskus naar de toekomst. Vrede zonder verzoening heeft de kiem voor een volgend conflict al in zich. Mijn vader was dienstplichtig soldaat in de Tweede Wereldoorlog. Hij lag bijna letterlijk met een gebroken geweer aan de oever van de Waal en wilde zijn land verdedigen. Als we kijken naar de afgelopen 20 jaar en de actualiteit van nu, meen ik te mogen stellen dat wij van die periode van de gebroken geweertjes van voor 1940 blijkbaar niet zoveel geleerd hebben.
Door dat slechte geweer kon mijn vader de Duitsers op de andere oever niet eens raken. Hij moest in de oorlog verplicht gaan werken in Duitsland als bakkersknecht. Na de oorlog had mijn vader 40 jaar nodig om onze hedendaagse militaire samenwerking met de Duitsers te accepteren. 40 jaar. Wij, u en ik, krijgen tegenwoordig die 40 jaar niet meer. Hoe moeilijk het ook is, het tempo in de wereld neemt alleen maar toe. Er zijn gelukkig ook prachtige voorbeelden in de geschiedenis van hoe het wel kan. Een van de meest aansprekende wat mij betreft uit de recente geschiedenis is Nelson Mandela. Een man die onvrijwillig jaren de tijd kreeg om na te denken. Jaren om zich in te leven in zijn volk, maar ook in die anderen, de blanken. Jaren om zichzelf beter te leren kennen en zijn visie te vormen. Mandela kon uiteindelijk over zijn schaduw heen springen en zijn volk daarin meenemen. Het is zijn uitspraak dat als je in vrede wilt komen met je vijand, je met hem moet gaan samenwerken, want dan wordt hij je partner. Mandela deed wat hij zei. En met zijn waarheids- en verzoeningscommissie bracht hij in de praktijk wat hij bedacht had. Ook bij Mandela begon dat eerst met het begrijpen van de situatie waar hij en zijn land in verzeild waren geraakt. Hij moest eerst begrip krijgen voor de belangen en beweegredenen van alle betrokkenen. Hij begreep dat voorkomen beter is dan genezen. Hij begreep het woord samen. Je kunt niet meer alleen. Niet als mens, niet als land of natie. Dus samen. Hij begreep dat vergeten iets anders is dan vergeven. Helaas moet ik constateren dat het juist daar verkeerd gaat in onze samenleving. Wij Nederlanders zijn niet zo goed in het onderscheid tussen zien, begrijpen en goedvinden. We hebben het vaak onze mening al meteen klaar als we iets zien of iets horen. Ergens echt over nadenken. Ons verstand gewoon even de tijd geven om dingen te analyseren, te begrijpen. Je net als Mandela proberen in te leven in die ander, voordat je een mening of een oordeel hebt. Dat is niet onze sterkste kant. Zomaar een recent voorbeeld. Bij het begin van het conflict in de Oekraïne duurde het bijna 2 maanden voordat ik voor het eerst een krantenartikel kon lezen dat inging op het Russisch perspectief van dit conflict. Ik heb het dus niet alleen over Nederlanders als individu. Zeg je tegen een Nederlander dat je begrijpt wat hij of zij zegt, dan is de kans groot dat hij of zij verstaat dat jij het met haar of hem eens bent. En dat je het goed vindt. Zien, begrijpen en goed vinden zijn 3 verschillende dingen. De vraag is of wij onze omgeving wel onbevooroordeeld willen en kunnen zien en begrijpen. Doen we daar wel echt ons best voor? Militairen noemen dat situational awareness krijgen. Een voorwaarde voor militairen om te overleven en effectief te zijn in hun functioneren als militair. En dan is situational awareness zelfs nog niet genoeg. Je hebt ook cultural awareness nodig. Je moet ook begrijpen waarom dingen zo gaan zoals ze gaan op de plek en de tijd waar je op dat moment bent. In Mali of Afghanistan gaan dingen anders dan in Nederland. In Friesland gaan dingen anders dan in Limburg. En dan heb ik het nog niet eens over de 30 kilometer ongeveer tussen Heerenveen en Cambuur-Leeuwarden. Ik vraag dat vermogen om te willen begrijpen van u, van ons, in een steeds sneller veranderende wereld. Zoals ik eerder zei, het tempo gaat omhoog. Als je daarbij wilt overleven, dan gaf Thomas Friedman in zijn boek The World is Flat enkele jaren geleden al aan dat je dan wel tot een paar categorieën mensen moet behoren. Hij noemde die mensen de untouchable.
Ik zal u een paar van de categorieën geven. De eerste categorie noemde hij de very special people. Dat is de baas van Microsoft en zo. Topartiesten. Ik ga u teleurstellen. Ik denk dat er niemand aanwezig is die in die categorie zit. De tweede categorie noemde hij de very specialized people. Hersenchirurgen en dergelijke. De derde categorie noemde hij de anchored people. De loodgieters, de echte vaklui. Maar er was één categorie, daar kun je voor kiezen om bij te horen. Ook nu nog, op ieder moment nog. En die noemde hij the adaptable. Zij die zich continu aanpassen, niet blind, maar met verstand zich continu aanpassen, creatief en innovatief zijn. U kunt daartoe behoren. Friedman schreef overigens nog een noemenswaardig ding in zijn boek. En ik geef u de vrije vertaling. Hij zei, vraag u niet af of iets gaat gebeuren, maar wanneer en door wie. Want alles gaat gebeuren en alles komt uit. Mijn vertaalslag van dit alles is dat je in deze tijd van steeds snellere veranderende wereld moet blijven nadenken, moet blijven openstaan voor anderen en moet blijven begrijpen. En op basis daarvan kunt u beter handelen. En niet nadenken en niets doen is meestal geen optie. U en ik maken deel uit van het grotere geheel en wij kunnen het verschil maken. Iedere bijdrage telt. Iedere stem telt. Het is al vaker gezegd en recent werd het nog eens indringend naar voren gebracht bij de herdenking in Auschwitz. Wees geen dader. Wees ook geen slachtoffer. Maar wees ook geen toeschouwer. Yehuda Bauer, een Israëli die professor is in de Holocaust-studies, gaf al in 1998 aan dat eigenlijk deze 3 geboden moeten worden toegevoegd aan de 10 geboden. En dan zijn we weer terug bij waar het om draait. Alles begint met ken jezelf en ken je samenleving. Waar staan wij? Uiteraard hebben wij een hoop belangrijke spelregels, zoals bijvoorbeeld de rechten van de mens onderschreven. Rechten waarop iedereen aanspraak kan maken. Ik spreek het bekende toch nog een keer uit. Ongeacht herkomst, nationaliteit, overtuiging, geslacht, wettelijke status of andere kenmerken. Geen uitsluiting dus. Denkt u bijvoorbeeld eens terug aan wat de uitsluiting van sommige groepen voor een verschrikkelijke gevolgen heeft gehad in de Tweede Wereldoorlog. Uitsluiting louter om wie die mensen waren. Yehuda Bauer kwam niet voor niets tot zijn aanvullende 3 geboden. We hebben ook zoiets als de Responsibility to Protect, R2P, onderschreven. En we hebben zelfs in onze grondwet, wij zijn een raar landje, we hebben een grondwet. Engeland heeft bijvoorbeeld niet eens een grondwet. Maar we hebben zelfs in onze grondwet bij de taken van de krijgsmacht gesteld. De taken van de krijgsmacht staan bij ons in de grondwet. Dat wij bijdragen aan het beschermen en bevorderen van de internationale rechtsorde en stabiliteit. Blijkbaar vonden wij als Nederlanders dit zo belangrijk dat we het in de grondwet hebben opgenomen. Wat een mooie solidariteitsgedachte. Dit klinkt allemaal heel mooi en ik kan de lijst met mooie voornemens nog heel lang maken. Maar uiteindelijk gaat het erom wat we doen. Waar staan wij voor? U en ik. Ik noem dat al jaren het morele kompas. Binnen Defensie is ethiek een vak wat we onze mensen leren. Zo belangrijk vinden we dat. Het morele kompas is dat waar je op koerst in je leven. Is het toeval dat deze term nu opeens gehanteerd wordt in de financiële wereld? Naar welke waarden en normen leef je zelf? Gaat het om ik of om wij? De Britten zeggen het zo mooi. What makes you tick? Gaat u voor de korte termijn? En ik hoorde het toen straks al zeggen. Achmea, met een visie voor de lange termijn. Voelt u zich rentmeester van onze aardbol
die wij te leen hebben van de volgende generaties? In ieder mens zit goed en kwaad. Maar het gaat erom hoe je ermee omgaat. Heeft u wel eens ouders ontmoet die geen betere toekomst voor hun kinderen willen? Laten wij ons dus vasthouden aan het goede. Maar waar staan wij dan in Nederland? Het Sociaal Cultureel Planbureau, ik zag de oude baas van het Sociaal Cultureel Planbureau, Paul Schnabel, nog even voorbij komen, doet ieder kwartaal een onderzoek naar de mening van ons, Nederlanders. En dat noemen ze het continu onderzoek burgerperspectieven. Een thermometer eigenlijk in onze samenleving. De moeite waard om af en toe eens op de site van het Sociaal Cultureel Planbureau te kijken. En ik kan u meteen geruststellen. In dat onderzoek over het laatste kwartaal van vorig jaar is zo'n 70% van de Nederlanders tevreden over onze economie. Dat had u misschien niet verwacht. Meer dan 70% verwacht zelfs een gelijke of betere toekomst in Nederland. Het planbureau vraagt gelukkig ook naar wat wij het nationale probleem ervaren. Bovenaan met 17% wordt als het nationale probleem genoemd het samenleven. De waarden en normen in onze samenleving. Als derde na de gezondheidszorg wordt immigratie en integratie genoemd. Gelukkig vragen ze ook naar de dingen waar wij als natie nationaal trots op zijn. En die wil ik graag ook met u delen. Als vierde wordt met 8% ons sociale stelsel genoemd. Als derde met 9% de gezondheidszorg en de ouderenzorg. Als tweede met 12% de vrijheden in onze samenleving. Maar het zal u verrassen. Met 21% van onze mensen zeggen wij dat we nationaal trots zijn, jawel, op de wijze waarop wij samenleven en de waarden en normen in Nederland. Wij zouden dus kunnen stellen dat wij Nederlanders nogal uiteenlopende meningen hebben over de wijze waarop wij samenleven. Criminaliteit en veiligheid overigens werden vorig jaar historisch laag als nationaal probleem neergezet. 5% of minder van de Nederlanders ziet dat als het nationale probleem. Toch zijn we bereid meer steun te geven aan terrorismebestrijding en militaire missies. Ik moet er wel bij zeggen dat dit onderzoek plaats heeft gevonden voor de incidenten in Parijs. We zijn ook bereid meer te investeren in werkgelegenheid, zorg, onderwijs en armoedebestrijding. Wij ervaren de bereidheid tot vrijwilligerswerk en inzamelingsacties als zeer positief en wij zien dat er wel saamhorigheid is. In ieder geval soms. Hierbij wordt met name gerefereerd naar hoe wij als Nederland zijn omgegaan met de MH17-ramp. We hebben dus eigenlijk best wel beeld bij onszelf als samenleving. Bij onze sterke en zwakke kanten, bij kansen en bedreigingen. Het gaat er nu om hoe we hiermee omgaan. Want dat bepaalt wie je bent. Dat bepaalt waar je naartoe gaat. Voor iedereen zit het wel eens tegen in het leven. Het gaat er niet om dat je een keer valt. Het gaat erom hoe je weer opstaat. Bij Defensie weten we dat. Weet u wat les 1 bij Defensie is? Dat is de les omgaan met teleurstellingen. In het eerste bivak is er 's avonds geen eten en de recruten denken dan potjandori. Ze kunnen nog niet eens het eten regelen. Nee, we hebben bewust geregeld dat er geen eten is. Want daardoor leer jij, recruut, dat je nog een hele avond door kunt lopen zonder dat je gegeten hebt. Omgaan met teleurstellingen. Je moet leren om je grenzen te verleggen. Je moet zelfs leren om om te gaan met je angsten. Want angst is op zich helemaal geen verkeerde raadgever. Mensen zonder angst nemen te grote risico's voor zichzelf en hun collega's. Je hebt doorzettingsvermogen, lef en discipline nodig. Maar zoals eerder gezegd, ook de kunst om te begrijpen en begrip op te brengen. Samenleven doe je immers samen. Iedereen heeft daar een rol en een verantwoordelijkheid in. Iedereen is een speler in die gemeenschap. Je kunt niet duiken. Je bent ervan. Het gaat om dienen en vertrouwen. En velen hebben de mond vol van vertrouwen. Maar militairen vinden dat zelfs niet genoeg.
Militairen spreken over blind op elkaar vertrouwen. Want als er echt op je geschoten wordt, moet iedereen doen wat er is afgesproken, anders zit je samen in de problemen. Militairen begrijpen dat vertrouwen een two-way street is. Het gaat meerdere kanten op. En als het geen two-way street is, dan is vertrouwen een dead-end street. Er zijn nu eenmaal meerdere spelers en actoren die met elkaar samenwerken en samenleven. En die moeten bijdragen aan dat vertrouwen. Overigens, stelt u zichzelf de vraag eens. Controleert u wel eens vertrouwen? Dan is het er dus niet. Afijn, laat ik een paar spelers, een paar actoren de revue laten passeren. Ik noemde de krijgsmacht al. Die maakt deel uit van de overheid. En de overheid heeft naar mijn mening een voorbeeldfunctie voor alle burgers en organisaties. De overheid staat voor wat wij als collectief belangrijk vinden en individueel niet of niet goed kunnen regelen. Zo zorgt simpel gezegd Defensie voor de veiligheid van de staat en de politie voor de veiligheid van de straat. De Belastingdienst int op een nette manier het belastinggeld en de waterschappen zorgen bijvoorbeeld voor onze dijken. En zo kan ik nog wel even doorgaan. Dit alles moet gedaan worden met het doel om een betrouwbare overheid te zijn. De burger moet de overheid kunnen vertrouwen. Dat zou voor iedere overheidsfunctionaris het leidmotief van zijn handelen moeten zijn en dat zou hij altijd voor ogen moeten hebben. Dit begint met het woord respect. De burger en diens belangen worden met respect behandeld en de spelregels die we hebben afgesproken worden gerespecteerd. De overheid dient de gemeenschap. Alles wat een overheidsfunctionaris doet, moet in dit licht worden gezien. Dit zal het samenleven en de gemeenschapszin helpen. Dit zal onderling respect en vertrouwen in de maatschappij bevorderen en het gezag van overheidsinstellingen onderbouwen. Op 4 mei 2013 mocht ik bij de Nationale Dodenherdenking op de Dam spreken. Sophie refereerde er al even naar. Ik zette daar onder meer de woorden wij en dienen centraal. Iedereen kan de samenleving dienen. En niet alleen in de zorg, het onderwijs of defensie. Toch is na mijn toespraak op de Dam regelmatig de vraag gesteld aan mij of het dienen niet vooral in dienst gebeurt. Blijkbaar worden de woorden dienen en overheid snel aan elkaar gekoppeld. Wat mij betreft, dames en heren, nogmaals, nee. Iedereen kan en iedereen moet dienen. En dat geldt bijvoorbeeld ook voor het bedrijfsleven. Gelukkig zijn wij weliswaar door schade en schande wat weggestapt van greed is good en ik zonder wij. Vele ondernemers begrijpen dat maatschappelijk verantwoord ondernemen en bezig zijn met duurzaamheid niet meer aan hun deur voorbij kan gaan. Ze hebben een bredere verantwoordelijkheid die ook gaat over werkgelegenheid, sociale cohesie en netjes omgaan met je personeel. Maar, dames en heren, hebben we dan echt quota nodig om mensen met een arbeidsbeperking te betrekken in bedrijven? Het gaat niet alleen om vertrouwen en respect tussen de overheid en de burger. Het hele leven, ook het bedrijfsleven, is erop gestoeld. Dit heeft een forse klap gekregen door de crisis. Kijkt u maar naar het tumult in de samenleving toen de bestuurders van banken hun salaris wilden verhogen. We zullen met z'n allen aan dat onderlinge vertrouwen moeten werken en draagvlak terug zien te krijgen. De financiële instellingen dragen daarbij een grote verantwoordelijkheid en hebben er uiteindelijk ook baat bij. Ook hier begint het door je klanten of je verzekerden met respect te behandelen en ze te begrijpen. En respect, dames en heren, is een woord dat ik tegenwoordig begin te missen bij sommige media. Respectloze interviews scoren blijkbaar bij een deel van onze samenleving. Maar is dat een reden om op die manier een gesprek aan te gaan? Schreeuwerige, niet of net niet correcte krantenkoppen scoren blijkbaar ook. Ik snap dat ook de media onder druk staan in deze tijd. Oplages lopen terug, er is grote concurrentie door en tussen social media en in de omroepwereld. En ga zo maar door. Maar is dat echt een reden om de oplagen of kijkcijfers boven de waarheid te stellen? Is dat een reden om geen goed nieuws te brengen?
Is dat een reden om de nuance los te laten? Militairen noemen dat naar de fout toe corrigeren. Je versterkt als het ware het negatieve effect. Hoe ver gaat de vrijheid van meningsuiting wanneer anderen gekrenkt of beledigd worden? We zijn blijkbaar allemaal Charlie. Maar zouden wij ook allemaal zo willen publiceren als Charlie Hebdo? Verstaat u mij niet verkeerd. Uit persoonlijke ervaring kan ik zeggen dat als je fair naar de media, naar de journalisten bent, je meestal ook fairness terugkrijgt. Toch word ik niet altijd blij van de wijze waarop media zaken weergeven. Ook de media moeten zich bewust blijven van hun rol en verantwoordelijkheid in onze samenleving en de reikwijdte van hun handelen. Ook zij hebben een voorbeeldfunctie en dragen in hoge mate bij aan de onderlinge solidariteit in onze samenleving. Onder meer ook door de andere kant van het gelijk weer te geven. Zoals een artikel over het Russisch perspectief als bijdrage voor de begripsvorming over het conflict in de Oekraïne. En dat is echt wat anders dan goed vinden wat Poetin doet. Of politici de kans geven publiekelijk verantwoording af te leggen over hun keuzes en daar dan gerust indringend vragen over stellen. Maar dat kan ook respectvol. Behoren trouwens politici of de politiek tot de overheid of niet? Soms wel, soms niet. Als politici verkozen worden of tot een overheidsfunctie geroepen worden, dan maken zij wel degelijk deel uit van die overheid. Juist voor hen geldt dat zij ook een voorbeeldfunctie hebben in onze samenleving. En dat is geen sinecure. Politicus is een moeilijk beroep. Dat er onder meer toe leidt dat je voortdurend onder een vergrootglas ligt. Je leeft als het ware in een etalage. Je handelen wordt uitvergroot. Politicus worden is een keus. Vaak genomen vanuit maatschappelijke betrokkenheid en gedrevenheid. Maar ook een keus die tot veel meer moeilijke keuzes leidt. Ik geef het u te doen om te besluiten waar het laatste dubbeltje naartoe moet. De zorg, onderwijs, infrastructuur, veiligheid. Het is onvergelijkbare grootheden vergelijken. Toch moet iemand het doen. Dan rijst wel de vraag of iemand politicus is, of staatsman of staatsvrouw. De politicus, zeg ik even met een glimlach op mijn gezicht, neemt in mijn ogen maatschappelijk gewenste besluiten. De staatsman of staatsvrouw neemt maatschappelijk noodzakelijke besluiten. En dat is niet altijd makkelijk. Laten we bijvoorbeeld onze besluiten leiden door resultaten op de korte termijn of de lange termijn. Met enig cynisme wordt wel betoogd dat de lange termijn bij de politiek veelal loopt tot aan de volgende verkiezingen. Dat is dus 4 jaar, als we het al halen. Teruggrijpend op de mensheid, die blijkbaar niet zo best leert van de geschiedenis, kan ik als voorbeeld Defensie noemen. We innen gretig het vredesdividend met de ogen gesloten voor het verleden. En worden opeens met z'n allen ongerust als het in de Oekraïne fout gaat. Mijn vader met zijn gebroken geweer draait zich om in zijn graf. Toch is het te gemakkelijk om de verantwoordelijkheid voor de staat van onze samenleving helemaal in de schoenen en in de schoot van de politiek te schuiven. Ja, de politiek speelt een grote en maatgevende rol, maar wij, de burgers, kiezen hen. We zijn bijna vergeten hoe belangrijk deze keuze in onze samenleving is. We staan er amper bij stil dat er landen zijn waar burgers bereid zijn om een dag te lopen en uren in de rij te staan, omdat eindelijk hun stem wordt gehoord. In Nederland gebruiken velen hun stemrecht niet eens. Wat mij betreft is stemmen alleen zelfs niet genoeg. Iedereen kan bijdragen aan onze samenleving. Iedereen kan bijdragen aan gemeenschapszin. Iedereen kan dienen. Zoals eerder gezegd, ieders bijdrage telt. Je bepaalt voor jezelf hoeveel je wilt en kunt bijdragen. Maar één ding is zeker. Je bent een deel van die samenleving en je vormt hem samen. Je kunt je er niet of nauwelijks aan onttrekken. In een samenleving wordt mijn vrijheid, mijn veiligheid ingeperkt door uw vrijheid en veiligheid en andersom.
We zullen er samen iets voor moeten doen en ook iets voor moeten laten. Als simpel voorbeeld kan ik zeggen dat u belasting betaalt. Met dat geld kunt u zelf geen keuzes invullen. Maar met z'n allen worden we er wel beter van. De basis voor gemeenschapszin, de basis voor solidariteit zit in onszelf. Natuurlijk is veel vastgelegd in wetten en regels, maar niet alles is vast te leggen. Juist daarom komt het op onszelf aan. Staan wij open voor anderen? Willen wij begrijpen voordat wij oordelen? Steken wij onze hand uit? Stappen wij over onze schaduw heen? Zijn wij bereid een ander te helpen? Niet alleen in Nederland, maar ook in de wereld. Denkt u aan onze grondwet. En het is soms maar een klein gebaar. Een kleine wijziging in een mensenleven kan zoveel betekenen. Een mooi klein voorbeeld. Kishore Mahbubani, een wetenschapper en diplomaat uit Singapore, publiceert ook boeken. Hij heeft ooit verteld wat de grootste verbetering in zijn leven was. Ze kregen een toilet thuis. Zo'n klein gebaar, zo'n klein ding, wat zo'n grote impact op het leven van iemand kan hebben. Dames en heren, ik ben een optimist, maar ik ben ook een realist. Wij kunnen in Nederland met grote woorden spreken over participatiemaatschappijen, en het werd straks al even aangehaald. Maar uiteindelijk moet cohesie en solidariteit van onderaf groeien. Het moet van binnenuit de mensen komen. Mensen moeten bereid zijn om betrokkenheid te tonen, verbinding te zoeken en hun eigen verantwoordelijkheid voor de samenleving en toekomst in te vullen. En ik ben daar positief over. In mijn beeld zie ik dat ondanks, of misschien wel dankzij de crisis, wij het materialisme loslaten. En het ik-denken meer vervangen door het wij-denken. We gaan bewuster leven. We zijn bereid om meer te betalen voor biologische voeding. We onderkennen weer het verschil tussen bezitten en gebruiken. Zelfs onze traditionele heilige koe, de auto. We vinden moderne vormen van de oude coöperatie uit door middel van crowdfunding. We steunen de voedselbanken, waarvan helaas velen gebruik moeten maken. We zijn bereid een groentetuintje te verzorgen voor anderen die dat nodig hebben. En we pakken vrijwilligerswerk op om anderen te helpen. Bij mijn beeldvorming, bij mijn begrijpen, probeer ik ervoor te waken dat ik niet in een valkuil terechtkom die veel ouderen, kijkt u naar mijn grijze haren, terecht of onterecht verweten wordt. Mensen die het tempo van ontwikkelingen en de veranderingen niet meer kunnen volgen en blijven hangen in vroeger was alles beter. Nee, de blik moet vooruit. Met een gezonde kennis van het verleden. Leer van Mandela. Sluit niet uit, maar verbind. Voorkomen moet beter zijn dan genezen. En er is lef voor nodig. Mensen die niet alleen hun hand, maar zelfs hun nek uitsteken. We moeten bereid zijn te investeren en bovenal, wij moeten vormen. Vormen naar de waarden waar wij samen voor staan. Bij Defensie weten wij hoe belangrijk dit is. De geschiedenis staat bol van de voorbeelden waar grotere of beter bewapende eenheden werden verslagen door kleinere eenheden, maar die wel bestonden uit goed gemotiveerde en geïnspireerde mensen. Wij bij Defensie noemen vorming een force multiplier. Motiveren alleen, argumenten bedenken, het is niet genoeg. Je moet mensen inspireren, je moet mensen raken. Niet alleen in het hoofd, maar juist in het hart. Dat leidt tot diepere betrokkenheid en grotere inzet. Iedereen moet ervan overtuigd zijn dat de samenleving er niet alleen voor jou is, maar dat jij er ook voor de samenleving bent. En wat ga je daarvoor doen? Het mooiste is als wij dat al bij onze jeugd meekrijgen. Van thuis uit, vanuit de sportvereniging, de muziekvereniging, vanuit de scholen. We kunnen er niet vroeg genoeg mee beginnen. Dat is de beste vorming. Ik prijs mij gelukkig dat ik in mijn jeugd al vroeg leerde respect voor anderen te tonen. Mijn vader peperde dat bij zijn kinderen echt in. Ook al was het gedreven door de mogelijkheid dat die ander, in de ogen van mijn vader had hij maar 2 soorten mensen. Klanten en potentiële nieuwe klanten. Dus ja, het was niet allemaal altruïsme van mijn vader, maar het respect werd er wel ingepeperd.
Ik leerde ook wat vrijheid en veiligheid en vrede betekenen. Dat het niet gratis is. En wat anderen, zoals de geallieerden, voor ons hadden gedaan in de Tweede Wereldoorlog. Dat heeft mij geholpen bij de keuzes in mijn leven. Het heeft mij gevormd tot wie ik nu ben en waar ik nu sta in het leven. En deze vorming kreeg ik gewoon in de periode van mijn leven waarin ik grotendeels nog te vormen was. Waarin ik zoekende was welke koers ik zou gaan volgen. Een belangrijke, maar ook kwetsbare periode voor iedereen in zijn jeugd. Een periode waar werd geïnvesteerd in mijn verdere leven. Door mijn ouders, door de samenleving, bijvoorbeeld op school. Enkele jaren geleden hadden wij in Nederland een indringende discussie over de rol van scholen in de vorming van de jeugd. Uiteindelijk werd de maatschappelijke stage op scholen ingevoerd. Recent is besloten het wel of niet uitvoeren van deze maatschappelijke stage over te laten aan de scholen zelf. Wederom lijkt het alsof wij het verleden niet als lesmateriaal gebruiken. We hadden tot 1997 een fenomeen in onze samenleving waardoor aan onderling begrip, gemeenschapszin en solidariteit werd gewerkt. Juist in die kwetsbare, vormende periode van jonge mensen. Sterker, het werd toen tot die tijd opgelegd. Jongelui vanuit alle segmenten van de samenleving moesten samen optrekken. Ze moesten dienen in de militaire dienstplicht. En ze leerden en passant zichzelf en de anderen beter kennen. Laat ik meteen duidelijk zijn, dames en heren. Ik ben zeker geen voorstander van een nieuwe militaire dienstplicht. Ook al zien we recent in Noorwegen en de Baltische Staten dat die weer wordt ingevoerd. Om geostrategische redenen. We bedoelen de Russische dreiging. In Nederland hebben wij op die oude manier van de militaire dienstplicht ook mensen uitgesloten. Ook al vonden die dat niet zo erg. De meisjes vonden het niet zo erg. En slechts 3 van de 10 jongens moesten. En die andere 7 vonden het ook niet zo erg. Niet bepaald fair of voldoen aan een gelijkheidsbeginsel. Als wij echt willen leren van het verleden. Als wij echt invulling willen geven aan vorming van al onze jeugd. In hen willen investeren. Als we hen duidelijk willen maken dat zij er ook voor de samenleving zijn. En daar ook onlosmakelijk deel van uitmaken. Als dat het effect is wat we willen bereiken. Dan wordt het tijd om de discussie te starten over een maatschappelijke dienstplicht. Jawel, voor jongens en meisjes. En uit alle geledingen. Laat hen een periode samen dienen. Ze leren zichzelf en elkaar beter kennen, elkaar beter begrijpen. En dat is de basis voor onderling respect, vertrouwen, solidariteit en gemeenschapszin. De wijsheid van Mandela, samenwerken maakt je partners, zal hieraan bijdragen. Natuurlijk schat ik in borrelen bij deze gedachte bij velen van u onmiddellijk allerlei bezwaren en nadelen op. Toch vraag ik u eerst te kijken naar het effect wat we willen bereiken. Het doel waar het om gaat. Hoe kunnen wij structureel de solidariteit, de gemeenschapszin versterken in onze samenleving? En ja, misschien kost dat een ogenschijnlijk niet gewenst, maar misschien wel noodzakelijk besluit. Voor de langere termijn houd ik mij dan toch maar met een glimlach op mijn gezicht vast aan het beeld wat veel van de oud-dienstplichtigen van hun diensttijd hebben. Terugkijkend was het een mooie, leerzame en vormende periode. Dames en heren, ik sluit af. De jeugd heeft de toekomst. Zo luidt een gezegde. De toekomst, dat is uw en mijn toekomst. De toekomst van onze kinderen, hun kinderen en hun kindskinderen. Een betere toekomst kan alleen tot stand komen als wij allemaal bereid zijn te leren van ons verleden. En ons met die kennis willen inzetten voor de samenleving. Onze samenleving. Dank u wel. Peter van Umb, ik ga mijn zoon en mijn dochter voorbereiden dan op de dienstplicht. We sluiten af met Gustav Bessems. Hij is journalist. Hij gaat een co-referaat houden. Dat is een moeilijk woord voor een reactie op wat Peter van Umb heeft gezegd.
Hij werkte eerder bij Trouw en De Pers en tegenwoordig voor de Volkskrant. Daar is hij chef van het opiniekatern Vonk. En hij heeft ook verschillende boeken op zijn naam staan, waar de meest recente de geweldige titel heeft: Doe even normaal, man. Of Doe eens normaal, man. Hè? 7 lessen voor een betere politiek. 7 stappen naar een betere politiek. Nou, in 7 stappen komt Gustav bij het podium en we gaan naar hem luisteren. Gustav Bessems. Ja, dat is natuurlijk geen pretje, spreken na Peter van Uhm. Iemand met zo'n staat van dienst, die dan ook nog alleen maar behartigenswaardige dingen zegt. Laat me daarom, ook om het mezelf een beetje makkelijker te maken, de verhoudingen schetsen in het volgende beeld. U heeft net geluisterd naar de Valk. Een iets ouder, maar in elk geval ervaren en zeer wijs exemplaar. Valk is snel, zeker de slechtvalk. Weet goed zijn rust te bewaren, desondanks, om trefzeker op het juiste moment toe te slaan. Comfortabel op grote hoogte, wendbaar, een hele scherpe blik. Niet voor niets staat het op het embleem van de luchtmobiele brigade. Na de Valk spreekt nu tot u de muskiet. Die vliegt niet zo hoog. Lastig insect dat je het liefst wegjaagt, steekmug, een ziekteverwekker en een bloedzuiger. De heer Van Uhm riep net de media op om zich van hun dienende taak te kwijten. Ja, daar ben ik natuurlijk helemaal met hem eens. Maar de aard van een beestje verander je niet. Ik zal dus dienen door u te prikken. Althans, dat te proberen. In het verhaal van Van Uhm komt een wei voor. En dat is een hele prettige wei. Een wei waar je wel bij wil horen. Een sympathieke wei die het materialisme loslaat, die bewuster gaat leven, die bereid is meer te betalen voor biologische voeding, het verschil tussen bezitten en gebruiken weer onderkent. Een wei die voedselbanken steunt en groentetuintjes verzorgt en vrijwilligerswerk begint. Een wei waar misschien veel van de nette mensen die hier in deze prachtige kerk zitten nu ook wel bij horen. Jammer genoeg is die wei niet Nederland. Nederland heeft, voor zover ik weet, niet één gemeenschappelijk wei. Het Nederland van nu kent diepe kloven, scheuren en zelfs wonden. Het is mooi dat u vandaag stilstaat bij wat er ruim 2 eeuwen geleden gebeurde hier in Achlem. Die 39 Friese boeren en notabelen, maar ik gok zomaar eens wild dat zij nogal veel op elkaar leken. Blank, Fries, protestants, dat geeft een zekere voorspelbaarheid, een zeker vertrouwen. Een vertrouwen dat veel minder vanzelfsprekend is als je vandaag de dag woont tussen Surinaamse Nederlanders, Marokkaanse Nederlanders, Turkse, Iraakse, Somalische Nederlanders of een van de vele andere bloedgroepen of hybride vormen daartussen waar helemaal niet zo'n etiketje op past. En daar begin ik over omdat voor elke vorm van solidariteit, ook al uit die zich uiteindelijk in iets materieels, zoals een verzekering of belastingen, iets immaterieels nodig is. Een basisvertrouwen. In de kern moet je ervan overtuigd zijn dat je iets met die andere mensen te maken hebt. Mede door het volstrekt ongeleide karakter van immigratie naar Nederland heeft deze ontwrichtend gewerkt. Met immigratie zijn naast mooie dingen zeden en gewoonten geïmporteerd die in brede lagen van de bevolking als archaïs of gewoon ongewenst worden gezien. En best vaak ook terecht. De radicale islam en het jihadisme hebben hun intrede gedaan. Sommigen haten deze samenleving zo erg dat ze hier aanslagen willen plegen. Intussen heeft de immigratie Nederlanders met discriminatoren en racistische opvattingen ruim de gelegenheid gegeven om deze te botvieren. Kijk, als iets een poosje duurt, dan is het ineens geen nieuws meer, maar het is wel nog steeds aan de hand. Dat 1 op de 6 Nederlanders ongeveer sympathiseert met een beweging die een beroepsverbod bepleit voor moslims, bij Defensie overigens. Een haatcampagne voert tegen iedereen met Marokkaans bloed, die assimilatiecontracten wil voor iedereen van niet-westerse afkomst en die deze strijd voert in samenwerking met antisemieten en homohaters. De heer Van Uhm verwees naar de SCP-rapporten die zorgen bijhouden en zaken waar Nederlanders tevreden over zijn en noemde daar ook al bij immigratie en integratie die niet uit de top zijn weg te slaan. Wil je mensen die niet het gevoel hebben dat ze bij elkaar horen op grond van uiterlijk of afkomst of geloof toch bij elkaar brengen, dan zou je dat moeten doen op grond van gemeenschappelijke waarden. Voor mij is de belangrijkste de persoonlijke vrijheid. De vrijheid die de een heeft om zijn culturele traditie in ere te houden, is dezelfde vrijheid als die iemand anders heeft om verliefd te worden op wie die wil. En dat in het openbaar te tonen.
Vrijheid die de een heeft om zijn geloof te beleven, is exact dezelfde vrijheid als die een ander heeft om dat geloof te verachten of te bespotten. En dat is een verhaal over vrijheid dat consequent moet worden verteld, juist als het spannend wordt. En dat gebeurt te weinig. Een overtuiging die van je eist dat je opkomt voor de rechten van degene waar je het hardgrondig mee oneens bent. En ook dat gebeurt te weinig. Probeer je zulke gezamenlijke waarden te bevorderen, dan werkt tenminste al één megakracht tegen. En die wordt nog altijd schromelijk onderschat. Bij elke actualiteit word je bedolven onder informatie. En desinformatie vooral ook. En een heleboel mensen maken daarbij geen onderscheid meer tussen bijvoorbeeld een artikel uit een oorspronkelijke bron waar gedegen onderzoek en selectie aan vooraf is gegaan, of een gerucht of een verzinsel dat uit de zoveelste hand langskomt op je Facebook-wall. Vorig jaar werd een ambtenaar ontslagen omdat ze twitterde dat IS een complot van Zionisten is. Maar dacht u dat zij bijzonder is? Het was extra pikant natuurlijk door waar ze werkte en ze deed ook nog iets bij de Partij van de Arbeid, dus het kreeg extra aandacht. Maar het complotdenken en de paranoia woekeren in brede kring. Dat zie je als je een beetje je ogen en oren de kost geeft. In de ene hoek van de samenleving is men ervan overtuigd dat de aanslagen op Charlie Hebdo door inlichtingendiensten in scène werden gezet om moslims in een kwaad daglicht te stellen. In een andere hoek van de samenleving weten ze weer zeker dat de EU een geheim pact heeft met Arabische landen om ons continent te islamiseren. Er werd om een Russisch perspectief gevraagd, maar u had helemaal niet 2 maanden moeten wachten op de krant. U kon online gaan en daar kunt u dingen lezen, bijvoorbeeld ook nog steeds dat MH17 is neergeschoten door Kiev om een oorlog met Rusland te provoceren. Of bent u hier allemaal zulke sukkels dat u achter de mainstream media aan blijft hobbelen en de echte, diepere waarheid blijft ontkennen? Hoe ben je solidair met elkaar als je niet eens overeenstemming hebt over de meest basale feiten in de wereld om je heen? Als je in parallele werkelijkheden leeft. Om dat toch te bereiken zul je mensen dus moeten wapenen, vooral jongeren. Hoe beoordeel ik wat er op mij afkomt? Als zelfs mijn buurman en ik als dag en nacht verschillen daarin. En dat gaat dan nog om het beeld van het heden. Het huidige Nederland vraagt ook om een nieuwe weging van onze geschiedenis. Ja, we mogen heus wel trots zijn op wat Nederland heeft bereikt. Op de geboorte van ons land bijvoorbeeld, waarbij op het letterlijk revolutionaire wijze werd bepaald dat een volk van een vorst niet alles te pikken heeft. Op de bloeiplek voor handel die we zijn geweest, kunst, literatuur, wetenschap. En op de recente geschiedenis, waarin Nederland tot een van de beste plekken ter wereld zich ontwikkelde waar je maar kunt wonen. Want neemt u van mij aan dat ik dit sombere verhaal niet houd, ik besef dat het geen feestreden is, omdat ik Nederland maar niks vind. Dat is juist omdat ik denk dat we iets heel uitzonderlijks hebben, iets heel kwetsbaars, dat immense inspanningen waard is om dat te beschermen. Maar voor zo'n nieuw wij is dus ook een ruimhartige erkenning nodig van de zwarte kant aan ons verleden. Slavernij, de oorlogsmisdaden in Indonesië, het massale wegkijken bij de moord op de Joden. Zover mij van mijn studiegeschiedenis iets is bijgebleven, weet ook ik dat je gebeurtenissen in hun tijd moet zien te begrijpen. Maar dat sluit niet uit dat je vervolgens ook een scherp moreel oordeel daarover kunt geven. Dat is niet alleen eenvoudigweg juist, het is ook van belang voor de gelijkwaardigheid van iedereen die vandaag de dag in Nederland woont en die wortels heeft die veel verder reiken dan Achlem. Zover zijn we nog lang niet. Toen die Zwarte Piet-protesten begonnen was ik daar in het begin eigenlijk niet erg van onder de indruk. Maar ik zag pas wat het waard was toen ik de reacties daarop zag. De weerstand, de haat en de racistische drek die er over mensen werd uitgestort. Nederland staat stevig in de wereld, signaleert Peter van U. Misschien, maar dan niet van harte. Opnieuw die SCP-rapportages. Daaruit blijkt dat de internationale solidariteit van de meeste Nederlanders verwaarloosbaar is. Sta me toe enkele reacties te citeren die op Facebook verschenen nadat van de week 400 migranten verdronken voor de kust van Italië. Mooi, kutopvreters, vond Marcel. Uitgeroeid, opgeruimd, aldus Jeroen. Voor elke dode neem ik een biertje. Joepie, juichte Martijn. En ik zou zo helaas nog best lang kunnen doorgaan. Zouden die mensen ook een groentetuintje verzorgen? Geven aan de voedselbank en vrijwilligerswerk doen? Weet je dat dat prima zou kunnen? Want kijk je op hun profielen op Facebook, dan zie je de doorsnee Nederlander. Hoe ben je solidair in een samenleving waarin het gebrek aan de meest basale menselijkheid geen reden is tot schaamte, maar iets om te etaleren? Waarin restrictief toelatingsbeleid, ik denk ook dat dat nodig is, geen nederlaag is uit noodzaak, maar een wellustige wraakactie op alles van buiten.
En de politieke reactie hierop? Laat ik zeggen dat weinig mensen op het Binnenhof aan Van Um's definitie van de staatsman of staatsvrouw voldoen. Ik weet niet precies hoe ver ze op het moment zijn met de onderhandelingen over bed, bad en brood. Maar denkt u dat de grootste regeringspartij daar om inhoudelijke redenen tegen is? Denkt u dat een zogenaamde law and order partij het echt een goed idee vindt als illegale zwerven en psychische problemen krijgen en drugs gaan gebruiken en misdrijven plegen? Nee. Maar wat er dan gebeurt is dat het politieke kernteam wordt bij de onderhandelingen gehaald en die gaan afwegen. Wat levert meer op? Het kabinet nog even rekken en de economie laten aantrekken of nu breken op dit punt waar anders Wilders mee aan de haal gaat? Met wat in de reële wereld gebeurt heeft Haagse politiek doorgaans weinig te maken. Daar gelden slechts de wetten van de permanente campagne. Beleid maken zonder een tel de blik van de peilingen af te wenden. Ik heb er 4 jaar als politiek verslaggever rondgelopen en elke keer als ik van een zaak dacht, nou, ik ga dat uitzoeken, want zo cynisch als ik nu denk dat het is, zal het toch niet zijn, dan bleek het altijd net nog iets cynischer. Maar wij kiezen die politici toch? Nou ja, de meeste van ons brengen inderdaad een stem uit, maar daar houdt het een beetje mee op. Ons politieke bestel is zo vermomd dat je met een stem geen noemenswaardige invloed meer hebt op het beleid. In een versplinterd landschap met 2 verspringende kamers zijn 5, 6, 7, 8 partijen nodig om te regeren. En van een relatie tussen je stem en dat beleid is dan feitelijk geen sprake meer. En te vrezen valt dat het stelsel pas zal worden hervormd als de rot veel verder heeft doorgezet. Terwijl voor een solidaire samenleving heb je natuurlijk wel nodig dat burgers controle ervaren, invloed ervaren op de inrichting van die samenleving. Zeker wanneer je voor zulke grote uitdagingen staat die er nu aan zitten te komen, waarbij zoiets intiems als de zorg voor oude mensen heel erg gaat veranderen. Peter van Um heeft zijn hoop gevestigd, althans deels, op de maatschappelijke dienstplicht. En hij refereert aan het romantische beeld van die dienstplicht als een mooie, leerzame, vormende tijd. Ik vond pas geleden een dagboekje van mijn vader. Die was dienstplichtig militair in een kazerne in Wezep in 1955. En ook hij heeft daar ook wel een beetje met die romantiek over gesproken, hoor. Vooral de recrutentijd en de kameraadschap die daarbij hoorden. Maar toch ook als een periode bijvoorbeeld die fnuikend is geweest voor zijn opleiding. De moeite die hij had om als eerste in zijn familie en enige van zijn kamergenoten te studeren. En wat ik ook vond, was een oranje blok van de landmacht, Je m'attendrai, waarin hij brieven schreef aan een meisje wat hij had ontmoet in Zwolle. Een protestants meisje, een katholieke jongen. En kennelijk vond hij het wel heel leuk, want hij heeft de brieven eerst in klad geschreven, waardoor we dus niet alleen zijn antwoorden hebben, maar ook wat hij haar vermoedelijk heeft gestuurd. En hij schrijft daar dan: ondanks 16 maanden diensttijd heb ik gelukkig nog steeds mijn ideaal niet opgegeven. Hoewel hier steeds meer voetangels en klemmen in gaan zitten. Geen frustratie, ach je moest dus weten, Miep, zo heette ze. Wat je in dienst allemaal verleert en verkeerd gaat leven. Ik ben er altijd een beetje bang voor mijn ideaal te verliezen. Tegenovergestelde van de bedoeling, geloof ik. Dan was mijn vader, moet ik zeggen, ook een beetje een romantische tobber, hoor. Dus het zal wel iets minder erg zijn geweest dan die hier ook misschien om een poging om dramatisch over te komen deed voorkomen. Maar de greep van de overheid is wel altijd grof. En als er zo'n maatschappelijke dienstplicht komt, hoeveel jongeren van nu worden dan geperst in een mal waar ze helemaal niet in passen? Ik zie het aantrekkelijke wel van die maatschappelijke dienstplicht. Zeker in het licht van het voorgaande. Kunnen al die Nederlanders van verschillende origines kun je die niet in één fase van hun leven tenminste bij elkaar brengen? Overbrug je die verschillen daar niet mee? Om nog maar te zwijgen van een andere kloof die met etniciteit of religie of afkomst niks te maken heeft, maar met opleiding. Want vergis u niet, na een periode van grote sociale mobiliteit stagneert die nu. Doorstroming van lagere naar hogere onderwijzen die wordt gestremd. En hoogopgeleide mensen krijgen tegenwoordig vooral kinderen met hoogopgeleide mensen, laagopgeleide met laagopgeleide mensen. En hoewel er altijd bijzondere kinderen zijn die zelf de sprong kunnen maken, is van een heleboel kinderen wordt zo het lot bezegeld. Alleen ik zie niet in hoe je met een plicht voor jongeren om soep rond te brengen in een verzorgingshuis of poep op te ruimen bij de kinderboerderij, diezelfde gezamenlijke, massale ervaring kunt simuleren die de militaire dienst was. Die ook een heel ander doel had natuurlijk, hè, waarbij die gemeenschapszin eigenlijk een bijproduct was. En ik vraag me af hoeveel solidariteit je kweekt bij jongeren wanneer de overheid een belangrijke periode in hun leven annexeert voor een opgedrongen taak. Het is, vrees ik, een op zich begrijpelijke reflex van de overheid om in een tijd als alles op losse schroeven staat, meer staatsdwang toe te passen, de boel onder controle te krijgen.
maar het is uiteindelijk controle uit onmacht. Het is de overheid van regeltjes voor alles, van sancties zonder clementie. De overheid met het soort excessen waarbij AOW'ers die buiten hun schuld een verkeerd papiertje inleveren, boetes van duizenden euro's moeten betalen. Want zo'n overheid hebben wij. Dat is niet de overheid die vertrouwt en respecteert. Zo ook niet de overheid, ben ik bang, die zegt: om u, jong mens, solidair te maken, dwingen wij u nu tot vrijwilligerswerk. Ik twijfel ook of het de beste manier is om die tijd te besteden. Maar wat me wel in aanspreekt is dat inspireren. Dus tegenover de maatschappelijke dienstplicht zou ik de grotere noodzaak willen plaatsen voor een maatschappelijk recht voor jongeren. Het recht op tijd en geld om zich zo te equiperen dat zij de maatschappij, waarvan ik zojuist maar een paar facetten heb belicht, aankunnen. Geef ze een half jaar waarin ze en niet worden klaargestoomd tot een productiemachine en ook niet geforceerd moeten dienen, maar waarin ze iets kunnen leren over hoe de wereld eigenlijk in elkaar zit. Zodat zij de hoop kunnen hebben: ik zal mij handhaven. Dank u wel.